En dan moet je hem, kan je hem hier nog dichterbij halen of gaat hij niet verder af? Hij moet verder. Dan maken we de kloor en dan moet je de smaak brood. Nou, opruimen. Hier kijken, jongen. Ja, nou, dat is nog een brood erop, jongen. Hé, die jongen die met de sterren zullen nog hebben. Ja, mooi, alle keren. Het is zo wat nu geroeren. We zouden graag willen dat de chauffeur alle keer naar de trekker gaan en de pijn op een lijn. Nee, dat weet ik niet. Ja, die daarom bij zo op. Nou, dat is nog een best vlak. En hier werkt er, die het gedaan daarin, die alcohol die komt hier in het woord. Zo'n zaakje komt hier en net maar die kwak en hetzelfde circuit in Noord-Zee. En de laatste keer komen die in Nederbesten daarbij in en dan gaat het. Heeft de daddy een Hollands proeven? Hè? Heeft de daddy een Hollands proeven? Nee, neem een tweede tak. Ja, ja, pa. Waar is die ding weer waar je alles heeft gehaald? Die.
komt recht wel. Oh, ga je met misschien voor jongen, hè? Wie er al? Ja, laat even zien dat die nagels bijt, de video. Nou, zo is het goed. Ja, maar ik ga je wel op, hè? Ja, bij. Hey! Mag je er nog aan verder opdelen? Nee, ik zal je wijn bestellen. Zo denk wat vind je jongens. Waar toch door? Wie Bert nog maar even drinken, hè? Ja, dat is best wel beter. Heel volle koeken. Ja. Ja, dat bracht er al. Hallo. Meer weg, hè? Ja, maar hij heeft helemaal goed. Maar Guus heeft er wel aan. Nou. Hey. Nee, nou die camera wel kort. En dan denk ik dat... Een echte piraat. Waarom is een echte piraat? Ik zeg... Zo'n rare uur. Ik ga weg. You know, richting de weg erin.